Vele jaren domineerde dit type tram de Amsterdamse straten. De iconische dubbelgelede 3G-tram. Mark Vermeulen is een van de liefhebbers die deze tram rijvaardig houdt. Het is een 3G uit 1959, gebouwd voor het GVB Amsterdam. Ze hebben tot 2004 gereden. En ze zijn gekomen ter vervanging van de oude houten trams, die toen de tijd nog in Amsterdam rondreden. Het ontwerp is van het GVB zelf. Je ziet in andere tramsteden, zoals Rotterdam en Den Haag, die hadden een standaard concept. Hè. In Den Haag de PCC-car en in Rotterdam de DUWAG. Dat zijn standaardproducten. In Amsterdam heeft deze tram zelf ontworpen. Zoals altijd is Amsterdam een beetje eigenwijs. Ja. Oerdegelijk en Nederlands, hè? Nederlands ontwerp, Nederlands gebouwd. Bij Bijnes in Haarlem. Dit is de eerste dubbelgelede tram van Amsterdam, zo geleverd. Dat die uit 3 delen bestaat. Dat er 2 bakovergangen in zitten. Dat is deze. Je had wel de 601, dat was de oude 551. Op aandringen van Bijnes is daar een extra middenbak in geplaatst. En daaruit volgde dat de 602 en 634 als dubbelgeleden werden geleverd in de plaats als enkelgeleden. In de jaren 50 werd besloten dat al het openbaar vervoer makkelijk herkenbaar moest zijn in Nederland. Daar kwam de gele kleur uit voort, die we daarna decennia lang hebben gezien in het straatbeeld op bussen, treinen en trams. Mark is voorzitter van de elektrische museumtramlijn Amsterdam. Zij behouden historische Amsterdamse trams en zorgen dat die in goede staat op de tramlijnen rijdend te zien zijn. Ik ben hier natuurlijk vrij regelmatig en dat is gemiddeld 3, 4 keer in de week. Dus bijna een hele baan naast mijn eigen baan. Maar gemiddeld zijn mensen 1 keer per week minimaal wel aanwezig. Ja. Dat mensen een oude auto kopen om te hobbyen, dat hoor je wel vaker. Dat is goed te doen. Maar bij een tram ligt dat net anders. Hoe kom je daar überhaupt aan? Uiteindelijk gaan ze uit dienst bij het GVB. En wij vragen aan het GVB van, goh, wij willen zo'n tramtype hebben. Kunnen jullie er eentje voor ons apart houden? 9 van de 10 keer doen ze dat. Dan krijgen we hem voor €1, ja. En dan kunnen we hem ophalen. Nou, we hebben een goede relatie met het GVB. Het GVB komt tegenwoordig zelf naar ons toe als er een oude tram uit dienst gaat. Om te vragen van, goh, willen jullie er één bewaren? Dan kijken wij naar de historische waarde. En eigenlijk is altijd de historische waarde zo dat we er wel 1 bewaren. En voor die symbolische euro hebben ze dan een tram waaraan vaak het nodige onderhoud gepleegd moet worden. En dat is iets meer dan alleen ruitenwisselvloeistof bijvullen. 9 van de 10 dingen kunnen we zelf. Dat wordt een heel technisch verhaal, maar dat is je rij-remcontacten. Dus waarmee je de stroom schakelt. Koolbossertjes voor in motoren. Motorenrevisie überhaupt. Dat besteden we dan wel weer uit, want het is vrij specifiek. Af en toe is nieuwe bekabeling een stukje, nieuwe reletjes en noem maar op. Hij is niet zozeer bijzonder, want hij is bijzonder eenvoudig. Alles werkt nog met directe schakelingen. Het enige wat er eigenlijk bij zit is dat de mechanische handrem vervangen is door een hydraulische handrem. En dat is eigenlijk het enige verschil met het oude materieeltype. En dat maakt hem ook wel zo legendarisch, omdat hij het gewoon altijd wel doet. Wij hebben een overeenkomst met het GVB voor het rijden op het stadsnet. Dat moet aangevraagd worden, dus dan roep je de centrale verkeersleiding op. En die kijken of er capaciteit over is op het tramnet om te kunnen rijden. En 9 van de 10 keer kan dat. In principe kunnen historische trams probleemloos over het stadsnet rijden. Omdat in al die jaren weinig aan de techniek van de infrastructuur is veranderd. Wanneer er dan toch een aanpassing nodig is, zorgen Mark en de andere vrijwilligers ervoor dat dit opgelost wordt. Zo hebben ze bij een aantal type trams VTAG ingebouwd. Met VTAG kan je de wissels beïnvloeden en dat werkt op een magnetisch veld. En dat programmeer je dan en dan kan je links, rechts of rechtdoor in programmeren. En dat doe je gewoon met een knop in de cabine. Van dit type hebben we er meerdere, omdat wij dit tramtype dusdanig vinden dat wij vinden dat er wat meer moeten zijn. En ze zijn goed verhuurbaar, waardoor we er meer kunnen hebben.
Mensen herkennen hem nog. Kijk, ik ben 27 en ik herken hem ook nog. Dus met mij een hele generatie. De trams die hebben 50 jaar het straatbeeld gedomineerd. Je kan nagaan, iedereen die in die 50 jaar een keer in Amsterdam is geweest, heeft deze trams in grote getalen zien rijden. Die trams maken deel uit van het erfgoedwaarde van Amsterdam. Zeker vanaf de 20e eeuw is een tram uit Amsterdam eigenlijk niet meer weg te denken. De tram is zeg maar verbonden met Amsterdam en Amsterdam met de tram. Dus vandaar vinden we dat uit elke periode van elk type wel eentje bewaard moet blijven voor het nageslacht. Dat men ook begrijpt waarom sommige dingen zo zijn zoals ze zijn. Wat eigenlijk altijd met erfgoed is. Je bewaart het om wat te leren. Wat heb ik nou met trams? Ja, ik vind ze gewoon hartstikke leuk. Laten we nou eerlijk zijn. Ik vind het leuk om eraan te sleutelen. Het is interessante techniek, het is kleiner dan een trein en het is groter dan een auto. Er zit wat meer elektriciteit bij. Ja, het is gewoon vrij gecompliceerd eigenlijk. Ik ben een sleutelaar, ook van beroep. Dus het sleutelen vind ik het allerleukst, maar het rijden is even leuk hoor. Iedereen kijkt om, iedereen maakt foto's. Je bent echt een eyecatcher 1.0 zeg maar, noemen we dat. En mensen worden gewoon blij van die trams als ze die zien. Abonneer je op dit kanaal voor meer liefhebbers en hun voertuigen.